Het is een gek gezicht dat de autootjes zonder chauffeur in en om Appelskeer rijden. Van binnen en van buiten. Het idee is ontstaan nadat in 2015 in Appelskeer de Emotion Day organiseerd is. Toen is de zelfrijdende auto er ook west en het liep de gemeente wel wat om zo'n ding zelf te bezieken. Er kunnen 6 passagiers in de auto en 1 steward. Nevens burgemeester Harry Oosterman van de Herstellingwerf is dit de toekomst. Misschien net volgend jaar of 4 jaar is de verwachting dat zelfrijdend vervoer echt opkomen zal. Goed, het gaat 15 kilometer de uur. Je rijdt er nog een paar kilometer mee. Ja, maar dit is echt een proef. Hè. Het zit er echt nog in het beginstadium als het gaat om het toepassen in de praktijk. Nou, de veiligheid gaat voor alles, ik voor u. Dus de snelheid is nog beperkt. Maar ja, dit soort ontwikkelingen gaan gewoon terug. Er binnen wel meer plekken in Nederland dat proeven die worden met zijn auto. Maar het is wel voor het eerst dat ze nou de Iepenbieren dik op maaien. Er binnen genoeg toepassings voor de autootjes. We zorgen dat meest lange thuis wij moeten. En we hebben straks 30% van onze bevolking ouder dan 64 jaar. Dus we krijgen wel wat vraagstukken op u zou waar dit mogelijk een van de middelen is om dat op te lossen. Van Nijweekend jaar zullen de auto's voor het eerst echt op het traject rijden. Dan zal er trouwens ook een steward bij zitten voor het geval dat er toch wat misgaat.